De schoolboeken zijn niet veranderd. En toch is alles anders. Daar zouden de lessen over moeten gaan. De hele wereld is in staat van beleg. Te lang zit ik te dobben achter het scherm. Uiteindelijk toch naar buiten. Onder het lopen worden mijn wangen nat van de tranen. Het is de wind. Niet de angst. En niet het gemis. Als die venijnige, ijzerheinige virusjes die je niet ziet. Als die rondhoppende, in de war schoppende, piepkleine stukjes verdriet. Weg zullen kwijnen en daarna verdwijnen, tot er geen één meer overschiet. Dan zal ik je kussen. Maar ondertussen doe ik dat maar even niet. Wanneer jij uitreedt, zullen de klokken luiden, komen we op straat en zullen we elkaar omhelzen en knuffelen als nooit tevoren. Wanneer jij uitreedt, zullen we elkaar bewonderen voor zoveel veerkracht, zoveel doorzetting, zoveel solidariteit. Wanneer jij uitreedt, is jouw bezette oorlog geschiedenis, ben jij geïsoleerd en wij niet meer. Wanneer jij uitreedt, gaan we ons milieu omarmen. Wanneer jij uitreedt, zullen we woorden tekort komen. Wanneer jij uitreedt. Dit is wat jij later aan jouw kinderen vertelt. Voor het virus kwam, was het vliegtuig goedkoper dan de trein. Kwamen onze t-shirts uit India, sperziebonen uit Egypte en onze varkens? Pa, aten jullie die echt? Roepen ze in koor. Gingen in wagens naar Spanje. Ze zullen hun hoofden schudden, hun handen wassen en weer op schoot komen zitten. Corona, wat betekent dat? Zullen ze vragen. En dan zeg jij... Een krans van licht om de zon. Ik zal hem jullie wijzen. Feesten. En herdenkingen. 2020. De dag van handen wassen. De week van afstand houden. De maand van online leren. Het jaar van het virus. 2021. De dag van handen schudden. De week van de omhelzingen. De maand van schoolfeesten. Jaar van de vieringen. Feesten. En herdenkingen. Alles wijkt, alles zwicht. Straten leeg, deuren dicht. Maar op het raam van zijn café vertrouwt de waard zijn gasten toe dat er een schilder in hem schuilt. De meester schrijft op blinde muren rond het stilgevallen plein en rondelet omarmend rijm. De zanger brengt vanaf zijn zonnige balkon een serenade aan de zusters rond het bed. En de cellist speelt met violen in de tuin zijn strijkkwartet. Alles lieft, alles lacht, alles zingt. En alles speelt, alles wijkt, alles wacht, alles dicht, alles deelt. Het is zo raar. Ik wil je knuffelen. Ik wil een kusje geven in je haar. Maar het mag niet. De deuren dicht. Ik blijf hier en jij moet daar. Ik doe het toch. Ik knuffel je. Ik zoen je. In mijn hoofd. Daar mag het wel. En hoe? De echte kussen krijg je later. Dat is beloofd.